De naamloze rotonde tussen de Marialaan en de Industrieweg in Nijmegen is niet langer naamloos. Rob Essers heeft maanden geleden een naam voorgedragen aan de gemeenteraad en nu is het eindelijk zover. De rotonde heet nu officieel Vredenburgplein, vernoemd naar een historische buitenplaats. En in nagedachte is aan het pad een prachtige buitengoed dat hier lag. Onthul ik de naam van dit plein, dat ik nog niet zal even... Vredenburgplein. Ja, we hebben zojuist hier het Vredenburgplein gedoopt, de straatnaam onthuld. En dat in nagedachtenis aan de oude buitenplaats Vredenburg, die hier in de 18e en 19e eeuw heeft gelegen. Er stond hier ruim zin, ja, een buitenplaats van mevrouw Smits. Die had twee stukken. Eén was Ruimzicht en één was Vredenburg. De naam Vredenburg is in de loop der jaren zoek geraakt. Niemand wist meer welk deel ermee bedoeld werd. Daarom heeft de rotonde ook nooit deze naam gekregen. Ja, de aanleiding eigenlijk waarom we hier ook staan is dat een inwoner van onze stad, Rob Essers, die ontzettend veel weet van de straatnamen in onze stad en ook al vaker suggesties aan de gemeente heeft gedaan, die heeft eigenlijk bij de gemeente aangeklopt en die zei, ja, is het niet mooi om met die naam Vredenburg aan de slag te gaan? Nou, ik kwam de naam al tegen in 1707. Toen kwam het in een schepenprotocol voor. Toen bestond het al reeds, dus eigenlijk, er staat nu 18e eeuw op, eigenlijk bestond het eind 17e in de eeuw al. De naam heeft dus een historische waarde. Daarnaast is het ook gewoon praktisch dat de rotonde eindelijk een naam heeft. Als je ongelukken hebt, dan is het handig dat weet dat het op een bepaalde rotonde is en dat het niet op de Waterstraat of de Marialaan of wat dan ook weet. Want dan weten we namelijk niet waar de ongelukken gebeuren. Dus een naam is altijd goed. De naam Vredenburgplein maakt de historie van de stad net een stukje tastbaarder. De gemeente vindt het heel erg belangrijk dat mensen in een omgeving iets hebben om trots op te zijn als het gaat om hun historie. Maar dan moet je het ook beleefbaar maken. En hoewel we hier natuurlijk niet meteen een landgoed kunnen aanleggen, vind ik het wel heel erg mooi dat we nu door middel van de straatnaam eigenlijk voor iedereen, eigenlijk vanaf nu, invoelbaar kunnen maken wat hier voor moois hier was.